Heb je altijd gezocht naar een boek waarin je samen met je gezin de Bijbel kunt lezen, leuke opdrachten kunt uitvoeren en zo een hechte band kunt vormen met elkaar? Het Surinaams Bijbelgenootschap maakt dat mogelijk met de Samenleesbijbel. Met de Samenleesbijbel ga je samen met je gezin op avontuur. In 100 stappen reis je door de hele Bijbel en voer je samen leuke opdrachten uit. Elke stap bestaat uit een Bijbelgedeelte uit de Bijbel in gewone taal, mooie illustraties om naar te kijken en over te praten, een activiteit om het verhaal beter te begrijpen, doorpraatvragen en weetjes over de achtergrond van de Bijbel. Heeft u vragen of opmerkingen? Wilt u meer weten over de Samenleesbijbel? Neem dan contact met ons op via onze contactgegevens. Het Surinaams Bijbelgenootschap. De Bijbel voor iedereen.